Welkom weegschaal mensen. Het is de maand van februari 2023. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun. Weegschaal in deze maand. De moon is in weegschaal. Heel veel van jullie weegschaal, daar is een geheim. Weegschaal man tussen de leeftijd van 18 en 49. De geheim dat je houdt komt best wel uit. Dus dames en heren, de moon is in weegschaal en dit is communicatie met een boodschappenpersoon, leven op, heel veel informatie. Dus je maand van februari, weegschaal, heeft mee te maken met weegschaal vrouw, 50 jaar en ouder, is nou op zoek naar heel veel geld. Waar is deze geld is gebleven? Weegschaal man, tussen de leeftijd van 18 en 49. Je geheim is nou uit. Ja, je geheim is nou uit. Dus daar heel veel van jullie moet nou recognizen dat als je geheim hebt gehouden, het geheim is nou uit. Dan zien wij die energie van de eerste week. De eerste week hebben jullie weegschaal mee te maken met je moeder, of je vrouw, of je zus. Dat is een kreef. Jullie weegschaal gaat nou achterkomen dat een kreefvrouw, 50 jaar en ouder, aan de waarheid niet gesproken. Jullie weegschaal gaat nou jezelf beschermd van deze kreefvrouw. Deze kreefvrouw is een oude vrouw. En jullie weegschaal gaat nou recognize dat deze oude vrouw heeft je gebracht in heel veel financiële problemen. Nou, voor sommige van jullie deze oude vrouw kan je moeder zijn, maar voor sommige van jullie deze oude vrouw kan iemand dat je kent en je probeert om te helpen, maar deze oude vrouw geheim is nou uit. Jullie weegschaalman is niet blij om hier, omdat jullie weegschaalman is het nou in een problemen gekomen door deze vrouw. En je probeert deze situatie te balanceren. Oké? In de tweede week, heel veel van jullie zit je geld te beschermd. Heel veel van jullie nou recognize dat er is heel veel geld, maar de geld, dat is daar. Er is heel veel geheim. Dus weegschaalvrouw 50 jaar en ouder, de moon is in weegschaal en de mensen nou zitten te bekijken een weegschaalvrouw die is 50 jaar en ouder. Hoe komt deze vrouw op met zoveel geld? Nou, mensen is niet van op de hoogte, omdat mensen nou zitten te bekijken deze weegschaalvrouw en beginnen te bekijken some sort of a documentatie dat heeft mee te maken met werk. En some sort of a project van een weegschaalvrouw. En recognize hoeveel geld is op de rekening van een weegschaalvrouw. En zitten te controleren waar komt alle deze geld van. Oké, dus het is een serious issue dat komt op van heel veel dingen dat gebeurt in de maand van februari dat heeft mee te maken met weegschaalvrouw 50 jaar en ouder. Nou, voor sommige van jullie weegschaalvrouw 50 jaar en ouder, je hebt een situatie dat je bent op zoek waar heel veel geld is gebleven. Het is een situatie waar sommige van jullie weegschaalvrouw hebben een onderzoek gestart tegen een jonge weegschaalman. Omdat jullie weegschaalvrouw recognize dat een jonge weegschaalman kunnen iets gedaan worden. Dat was niet gebaseerd op feiten. Dan jullie weegschaal gaat even recognize dat de moeder van een weegschaalman. En dit is een situatie waar jullie weegschaalman tussen de leeftijd van 18 en 49
je moeder of je vrouw. There is some sort of a problematic situatie, want het is een situatie waar ik kun je kind, moeder of dat soort van situatie. Dus een weeskaalman heeft heel veel geheim. En jullie weeskaalman dat had some sort of a geheim rond een huis, een zaak of je werk. Het komt best wel uit, omdat ik zie dat een weeskaalvrouw is nou op zoek naar heel veel geld. Waar is de geld is gegaan van een project. En this project heeft mee te maken met een waterman. Mensen is as if mensen gaat achter een waterman en some sort of a project om some sort of a informatie of data te krijgen achter een waterman. Dus een weeskaalman en kunnen creëren some sort of a problem voor een waterman met some sort of a project, maar deze waterman is nou op zoek en wil een balance komen in some sort of a project that was created. In de derde week, mensen gaat nou recognize de geheim surrounding heel veel geld en some sort of a contractual overeenkomst that was created voor een tweeling. Mensen gaat nou recognize dat een weeskaalman had some sort of a affair met een tweeling en create some sort of a contractual overeenkomst voor iemand dat deze person was in some sort of a relatie of affair met. Dus het is een situatie waar jullie weeskaalvrouw staan stevig in de schoenen, omdat jullie weeskaalvrouw zit te volgen heel veel geld van een crave. En jullie gaan nou recognize dat deze crave person heeft heel veel geld gekregen dat was niet gebaseerd voor ze of jullie weeskaalvrouw gaat even stevig in je schoenen staan dat de crave en moet heel veel geld terugbetalen. De geheim is in de zesde huis. De zesde huis is de moon. In weeskaal is in de zesde huis. In de derde huis, het heeft mee te maken met een groep van mensen of met familielid of vrienden met some sort of oneerlijkheid dat gespeeld is. Omdat mensen nou recognize the moon in the waterman and some sort of affair. Okay. As mensen gaat nou recognize that there is some sort of a affair met the energy of a waterman. Van here is the moon in weeskaal. There is Mercury, the moon in waterman. En het heeft mee te maken met some sort of a affair of a waterman. En jullie weeskaalvrouw gaat nou achterkomen waar heel veel geld is gebleven. Dus er is een situatie met een waterman, omdat die nou recognize some sort of a oneerlijk spelletje. Omdat die zit documentatie en informatie over een waterman. En recognize dat de waterman had heel veel geheim. Dus hier zie je, de moon is in weeskaal. Weeskaal had niet gezien dat een waterman mensen nou recognize some sort of a affair dat een waterman kunnen met een scorpion hebben. En nou, jullie weeskaalvrouw is nou op zoek naar heel veel geld. Wat ik kreeg afgekregen van some sort of a project en mensen recognize dat de project was niet voor een crave en de crave had de waarheid niet gesproken. Dus hier zien wij een situatie met de crave en het is een situatie zoals voor sommige van jullie. Deze crave vrouw is jullie moeder of jullie kindermoeder of zo. En deze crave moet nou heel veel geld even gaan terugbetalen omdat die recognize dat de crave hebben ontvangen heel veel geld dat was niet voor hij of zij. Dan we zien een situatie waar mensen nou komen achter de moon is in boodschatten en die recognize dat de boodschattenvrouw had heel veel geheim. Jullie weeskaal mensen gaat nou krijgen met communicatie met een boodschattenperson. Jullie weeskaal nou gaat recognize dat de boodschattenperson had some sort of
affair of zo. En manipuleer je situatie. Some sort of a new contract dat jullie weeskal willen hebben, gaat niet door. Ik zie dat jullie weeskal vooral 50 jaar en ouder wil some sort of a new contractual overeenkomst, maar this contractual overeenkomst wordt gekend omdat die recognize iets over een waterman en some sort of a project of zaak. Dus het is een situatie, als je wilt zien de extended van deze lezing, dan volg je ons op de Engelse kanalen om de extended van de lezing om te zien. Want jullie weeskal vrouw probeer jullie weeskal vrouw willen inzicht over de project van een waterman te zien wat gebeurt. Heel veel van jullie krijgen problematische situatie met kinderen. Er kunnen financiële problemen met kinderen komen op voor sommige van jullie. Daar is kinderen, daar kan problematische situatie met viskreef of scorpion kinderen. Heel veel van jullie krijgen geld terug. Omdat jullie gaat nou recognize dat een crave persoon of het is zoiets is die is nou van op de hoogte dat de crave person heeft geld genomen. Dat was het niet van ze. Dus daar komt heel veel en heel veel van jullie moeten oppassen met een boodschappenvrouw. Omdat een boodschappenvrouw heeft heel veel geheim. Communicatie tussen jullie en een boodschappenvrouw gaat heel veel dingen opleveren. En wat het gaat opleveren gaat jullie helpen om uit some sort of a problematic situatie uit te komen. Then we see the energy van the page van Pentacles. En de page van Pentacles is positief omdat sommige van jullie verwachten geld terug te komen. Dan we zien de energie van liefde. Heel veel liefde wordt doorgegeven omdat there is some sort of a so it says that was informatie dat was uitgegaan dat was niet gebaseerd op feiten. Some sort of a project van jullie weeskalman gaat niet door omdat jullie weeskalman kunnen gebruiken iemand anders project om iemand geld te verdienen. En het komt allemaal uit. Oké, dat is wees voorzichtig. Het is een zeer positieve maand. Daar is een maand van liefde. En ik wil zeggen, namaste, tot de volgende keer.